Waar is die andere? Ik ga niks overhalen. Nou, goed. Ja. Ja. En nou ga ik nou even droeven. Jongens, staan. Staan zitten. Staan zitten. En de knieën niet. Ja? Ja. Nou, wilt het? Nog niet meer. Godsje. Nou, en dan is het eigenlijk zo dat die handen, die moeten zo. Ja? Zo, nee. Zo. Pink. Ja. Los. En pink. Zo kun je nooit je hand voelen. En dan doe je met die hand op. Ja, dat heb Nou? ik. Oh. Zit je recht? Ik sta helemaal niks van. Zit je recht? Ik zit recht. Ja. Je moet recht bedoel ik. Zit je recht? Je zit hard tegen de toren. Oh, zo. Recht. En toren door je oren denk ik. Ja. Ja? Ja. En de knieën wordt knieën. Ja? Ja. Maar waarom doe je zo? Zo, ik ben moet zijn, niet met die hakken. Oh. En dan ook met die hakken niet, en dan doe je dat omhoog. Nou, dan. Opkijken. Nog een keer? Ja, tuurlijk. Dan wil je het niet afhalen. Gewoon afstaan. Die is wel mooi trouwens. Dat is gewoon, dat staat er al. Ja, ik denk ik moet eraf. Dat wil je niet denken. Nee. Begonnen? Hij mag net denken, ik moet eraf gaan. Maar hij bent niet te snel. Hij bent niet te snel. Nee, maar dat ligt toch zelf, doet hij je zaad. Dat mag net zaten. Dan wordt je knieën hier aandrukken. Niet hier met z'n lenen. Ik hou een pak. En dan zit ik ook nog heel goed dat eigenlijk moet. En dan zo de teugel pakken. Ja. Strak. Ja, daarna pak ik ze voor. Strak nog. En dan een stuk haar moet erbij hebben. En dan doe ik zo. 1. 1, 2, hoeps. Dat erop. Ja? Oké. En zo gaat het er ook weer uit. Nou. Ik hou het verder, maar ja? Wel kort touw houden dan. Ja, ik hou het zwaar goed en ik doe het. Als het nu door zijn, dan kan het nooit weer. Nee, Ik kan het ook. ik kan het ook. Wist je niet buiten dan? Nee hoor. Nee, ja, je moet niet buiten. Wat is die andere beugel op? Of die hoe Zit die buiten de beugel. En die moet je Kan ik niet... dit dan zo Ja, pakken? ja, doe dit goed erin. We zitten maar goed en steunen. Hè, 4 drinken. Nee, maar Nee. ja, hij moet niet in zijn gang hoor. En dat is er zelf. Zie, en dan moest je eigenlijk die tenen omhoog en de hakken naar onder. En dit moet één lijn zitten. Zo. Ja. Zo. Ja. En gewoon die met een vlugje. En niet eraf gaan, hè? Niet eraf. Zo zit het. Nee, maar even kom ik heen. En dan gewoon maar lopen hoor. Gewoon lopen. Ja, ja. Maar ik hier ook zo en net zo als de zak wordt reageren zo op je koe. Hè? Dat wordt nu inderdaad.
kennen, het moet strak. Want dat was ook nog zo ver waren, maar dan was de stap die jij hadden. Die moeten eigenlijk, moet je hem zo naast je houden, dit naast je, en rechtop. Dit altijd strak houden, want dit is een rem. Oh, dit is een rem. Dit is een gas. Nee, niet op, niet op. Nee. Ja? En dit is een rem. En dan hou je hem gewoon in. Oh, wees je. Reken. Ja? Nou, mooi zo ontspannen. Als het paard pijn voelt, dat moet dus ook doen. Niet pijn. Ontspannen en je zit ook ontspannen. Niet blijven, niet blijven. Kom. En nu staat het om je heen. Ja. Gewoon zo afrollen. Zo. Afrollen. En dan zo. Ja, klopt. En deze is heel de hoorzaam. Hij nou niet het andere paard voor je kaart. Wil je heel lang voortrekken, dus toch? En je lucht is net zo. Ja, nou erg. Ja, dan ga je lang werden. Dit is eigenlijk heel mijn paard. Ja. Ik doe de slagavond ook allemaal. Ik doe helemaal niks. Maar je moet je knieën een beetje lassen. Laat ze maar eens helemaal druk. Laat ze maar eens hangen. Ja? Dan staat het nu zo. Dus nu knijp je alleen met je knieën op het zadel. Dan heb je geen steun. Goed, nog even verder. Je wordt al ontspannen. Zie je. Veel ontspannen. Zet maar stil. Oh. Paardrijd. Nog maar vooruit. Hoe nemen we dat gebeuren? Beetje lassen. Ja, om me heen. Sturen. En wat doe je nou als je naar mij toe komt? Wat trek je met je aan? Ja? Maar meer. Ja. Nou, rechts om mij heen. Moet je naar daar. Goed. Nou hier. Hier. Goed. Ja, maar helemaal. Aan de kant. Wat kost er naar mij? Teen naar binnen, dan voel je dat. Niet hij gaat erin stoppen. Ja, ik ken je niet. Teen naar binnen. Of zo. Teen naar binnen. Naar binnen meteen. Ik heb dat draaien die voet. Zie je niet? Ik moet voelen. Erin steken. Nou, ik ga het zo je helpen. Hier erop. Ja? En dan niet te ver erin. Want als er al dondert, dan boot je dan heen. Ja. Dan zit toch maar een kap tussen een poort en dan zit die poort weer naar hier. Ja. Dat gaat nee. Oké. Dan wordt gehaald. Ja, ik. Ja. Ja, niet te ver erin. Dan kun je zo weer uitvallen. Oké? Wat gaan we nou doen dan? Voordat ik het dan ook vergeet. Niks vergeten. Gewoon nu omhoog en omlaag. Gaan we omhoog en omlaag. Omhoog. Omhoog. Ik heb? Omhoog. Waarom moet ik omhoog? Nou, heel leuk. Dat is het hele ding. Maar dan kunnen we steeds draden en
trekken. Oh, hier maar vast. Niet hier aan komen weer. Zo. Echt wat zweet. Het is wel makkelijk. En dan niet. En dan hoog en omlaag. Zo? Ja. En we zitten. Zitten. Ja. Dit is eigenlijk alles. Dus het andere als hoe zou ik dat even zeggen? Nou, mooi. Ja? Ja. En in de knieën, niet in de voet. Een beetje de beugel door steun, maar ook in de knieën. Knieën goed aan. Ja. We geven heel rustig, dat doet niks, dan doe ik het. Ik ga hem heel keer ver, heel keer terug. Als die ook nog doet, ja. Kom maar. Op en neer. Staan. Staan. Komt het? Ja, wat? Dan maak je het straks nou, maak het. Maar niet hard hoor. Ja, ja. Ja, maar dat is ook niet mooi. Ja, kijk nou in de Nou, dan best. Geen best. Dan maar. Die voelt eruit. Ja, deze is Staan. En dan. Wow. Bedankt. Hè? Dat wil wel weer. Kom op weer eens. Hè? Goed hè? Voor de eerste keer.